me said you, I cannot wait to see you. You are the treasure I've been waiting for. Kijkers van harte, een goede dag. Het is zondag 9 mei 2021. En we staan hier met de mensen van de SCVS, de Stichting Amorfité, de Q-Riders, het team, om u wederom te presenteren het Because We Care Moederdag project. Vorig jaar is het project erbij ingeschoten. We weten allemaal de COVID-situatie en wij moesten ook nog kijken hoe we daarmee moesten omgaan. Maar dit jaar hebben we gezegd van no, we kunnen het niet laten liggen. Met de protocollen die in acht genomen moeten worden, gaan we het project gewoon uitvoeren. Gelukkig hebben de sponsors ons daarbij ook enorm bijgestaan, want zonder de sponsors zouden we dit project niet kunnen uitvoeren. We gaan daarom direct beginnen om de sponsors te bedanken. De mega, eigenlijk de super mega hoofdsponsors van dit project zijn Arcton Homes en SoulDrive. Zij hebben een bedrag ter beschikking gesteld waarmee een groot deel van de inkopen is aangekocht. Aangevuld met gelden van andere sponsors zoals Digicel, die ook een mega hoofdsponsor is. Dan heb je Floyd Installatieservice, SEMC Motors, Fernandes Bakkerij, Morion Suriname en DTS. Dat zijn allemaal de hoofdsponsors. Subsponsors zijn Fernandes Bottling, CIC Schoonmaakproducten, De Keurslager, Fast Sail & Apartments, Kingdom Empire, Caribo Beach Resort en NV Multitrack, Martiland, Roogom Eieren, Gershon Sign & Design, Shishado Gomfood Industries en Snaptastic. En dan gaan we nog een aantal mensen bedanken die ook gewoon spullen hebben gebracht of voor het eten hebben gezorgd van het team of voor vervoer hebben gezorgd. Dat zijn Ox ETA GCT Consultancy, Lynn Juan, Claudia Fee, Shelly Space 3 & More, De Amortjes, Montana, GN, Rich Koops, Jeetje, Gracelle Simpson, Steffi Gambier, RFG Meet on Coast, Jay Giffen, Tire Recap, Joval Giffen, Don by Gail, anonieme sponsors, Symbiose Plant-Based Eats en Vee, mevrouw Kramer, OPG Car Sales, Ray Valpoort uit Nederland, Dominique Serp, Elaine Kamsouri, Ash de Groene Vingers, oh nee, zij zou iets ter beschikking stellen, maar het is er helaas niet meer gelukt om het te brengen. Toch bedankt voor de, hoe noem je het, gebaar dat u dat wilde doen. Autumn Flowers, It's Amazing Handmade Crafts, Shanaas Doekie, die gezorgd ervoor heeft dat wij een busje ter beschikking hadden, compleet met benzine voor de dagen dat we bezig waren. Srana Dosu, Daphne Kasbi, Georgie's Maïsena Koekjes, die heeft voor een paar bakjes Maïsena Koekjes voor de moeders gezorgd. Valerie heeft voor wat cakes gezorgd. En daarna zijn er een heleboel anonieme sponsors geweest die ook een bijdrage hebben geleverd. En vanuit de grond van ons hart zeggen we dankjewel daarvoor. Ik geef het even over aan Riff, want je hebt toch ook een paar sponsors, de Q-Rider? Ja, de Q-Riders zien er weer prachtig uit van het jaar. Met de complimenten van OAS Resort, Powaka. En we willen ook de voorzitter van OAS heel hartelijk dank zeggen daarvoor. Goed, dan hebben we alle sponsors op een rijtje gehad. We zijn dit jaar begonnen eigenlijk op de vrijdag. Omdat we een aantal verre pakketten hadden, para, wit, santi, die kant. Dus we hebben eerst de selectieprocedure gehad, dan de inpaksessie op vrijdag. En toen zijn we dus naar 6 van de adressen gegaan. We gaan nu alvast terugvoeren naar deze beelden. Een belangrijk onderdeel van het Because We Care Moederdag project is natuurlijk de selectie.
Bij de oproep hebben we duidelijk aangegeven waarop we precies letten. We moeten erbij aangeven dit jaar dat we eigenlijk heel erg zijn geschrokken van het aantal inzendingen dat we binnen hebben gehad. Doorgaans de afgelopen jaren was het maximum aantal inzendingen 600. Hooguit 600. Ja toch, Ref? Hooguit 600. Maximaal. Dit jaar hebben we een record aantal inzendingen gehad van 1038. En dan begrijp je dat dat ook een heleboel werk is. Online, je ziet de mensen zijn hier bezig, het team is bezig om te sorteren. De zaken waar vooral op is gelet bij de selectie, zodat u dat ook weet, omdat het om grote pakketten gaat en we wilden echt dat die, de sponsors natuurlijk ook, dat die op de juiste plekken terechtkwamen. Dus als de mensen gewoon hadden geschreven, ik geef een moeder op omdat ze lief is, dan viel zo een opgegeven moeder direct buiten de boot. Want alle moeders zijn lief, iedereen. Maar dat wil nog niet zeggen dat je het moeilijk hebt. Je mocht ook jezelf niet opgeven, dus als je jezelf had opgegeven, dan werd je dus ook uit de selectie gehaald. Dat zijn enkele van de zaken waarop is gelet. Dan hebben jullie dus een beeld, want het was niet makkelijk om uit 1038 inzendingen 30 moeders te kiezen. Ik kan jullie wel meegeven dat deze 30 moeders allemaal een pakket kregen met een waarde, een geschatte minimumwaarde van 7300 SRD. We hebben de selectiedag gehad en daarmee wordt eigenlijk de aanvang gegeven voor het grote werk. Vandaarna gaat het echt beginnen. De spullen moesten worden aangekocht die door de sponsoren eigenlijk het geld daarvoor is ter beschikking gesteld. En natuurlijk de spullen die geleverd werden door de sponsoren, die moesten allemaal hier geleverd worden. En daarna moest het inpakken beginnen. Maar we laten je eerst zien wat er allemaal in een pakket van een moeder zit. Alles wat op deze tafel zit, die u nu in beeld ziet. Vanaf een zak rijst. Tot aan alle spullen hierachter. Dat zijn dus dit alles op de tafel vormt één pakket van één moeder. En wie zijn de sponsors? Acton Home en Soul Drive, die zijn de mega hoofdsponsors van dit project. Die hebben echt een heel groot bedrag ter beschikking gesteld. Zodat we zo goed als mogelijk een pakket konden vullen voor de moeders. Het moest een heel mooi pakket worden. Maar zij zijn niet de enige. We danken ook Digicel, Floyd Installatie Service, SCMC Motors en even kijken. We hebben ook nog Fast Seal & Apartment, Kingdom & Empire, Caribou Beach Resort en Multitrack. En even kijken. Er zijn daarnaast ook van andere mensen, maar bij het programma of aan het begin van het programma heeft u alle namen iets gehoord van alle sponsors. Dit komt van Fernandes Bakkerij. Ze kregen 2 wit, 2 bruin. Elke moeder dus. Daarnaast kregen ze ook een bon, een waardebon van Fernandes Bakkerij. En daarmee kunnen ze dus tot juli terecht om broodproducten of brood aan te schaffen. Er is ook een bon van Keurslager. De Keurslager heeft 100 SRD ter beschikking gesteld voor vlees. Maar de moeders kregen in totaal vleesbonnen met een waarde van 300 SRD. Omdat we ook bonnen hebben bijgekocht. En daarnaast heeft, even kijken naar de naam hoor. Amazing Handmade Crafts voor een prachtige moederdagkaart gezorgd. Ze kregen van Fernandes Bakkerij dus ook een marmercake en een snackpack. Dit komt allemaal van Fernandes Bakkerij voor de moeders. En daarnaast moet ik ook vermelden dat Fernandes Bakkerij ook voor het team heeft gezorgd wat bollen, snacks betreft. En we hebben een leuke tas daar. Lesje, laat je even zien. Dat is voor het team. Dat heeft Fernandes Bakkerij voor het team ter beschikking gesteld. Goed. Dan gaan we direct door. Dit hebben we van Fernandes Bottling. Fernandes Bottling heeft voor elke moeder een 3-minute meet beschikbaar gesteld. En daarnaast voor het team 2 trays mini cola. Martiland heeft gezorgd voor een dozijn
Babyvoeding voor elke moeder. Rogam Eieren heeft gezorgd voor een rek eieren voor elke moeder. Ik moet even kijken wie dit is. Samantha Toluut, Gracious. In ieder geval Gracious en Alicia Khan. Die hebben voor een leuk pakketje of voor 10 leuke pakketjes gezorgd die we naar willekeur mogen weggeven. Van de keurslager kregen de moeders ook zo'n groot blik black beans. Dit komt van Daphne. Shin Naturals, made with love. Zeg, ik hoor je niet. Shin Naturals, made with love. Shin Naturals, Skin Naturals. Shin. Shin Naturals, die heeft dit voor de moeders ter beschikking gesteld. Ook Srana Dosu heeft een paar shirts en wat levensmiddelen ter beschikking gesteld die we ook over de dozen zullen verdelen. Dit is een paraplu, mondkap, pet en mantels, maar dit is niet voor de moeders. Digicel heeft hier ook voor gezorgd, omdat het is nogal regenachtig weer. En ook keurslager heeft voor paraplu's gezorgd trouwens, maar die zijn voor het team. Want als het regent, dan moeten we ook verder. En dit is dus de bedoeling dat we dan dit bij ons hebben. CIC heeft ook voor een prachtpakket voor de moeders gezorgd. Dit zit allemaal in het pakket van CIC. Shiseido heeft voor een tasje gezorgd met Shiseido producten, marinades natuurlijk. Die zit daar in beeld. Daar ziet u een I Love Mama tas en dat is van DTS. Dat krijgt dus ook elke moeder. U ziet melk, er zijn beschuitjes, mama noedels, domino koekjes en chips. Maar daarnaast heeft DTS ook gezorgd voor genoeg drank voor het team. En dan heb ik het over OKF toch? OKF drinks, energy drank. We hebben genoeg, zodat we niet uit hoeven te drogen mocht het erg heet worden. En Morion, Suriname moeten we niet vergeten. Die hebben ook voor een prachtpakket voor de moeders gezorgd. En dat ziet u dus allemaal daar in beeld. Nou, dan heeft u een beeld hoe de pakketten van de moeders er dit jaar uitzien. Zo'n totaalpakket heeft dus een waarde van 7400 SRD. En nu moeten we echt inpakken, want voordat je denkt moeten we weer de straat op om te gaan leveren. Naomi, Rebecca Gravenberg is door 2 personen opgegeven. Ze hebben het heel hard nodig.
Om te beginnen, het huis waarin ze wonen is niet van hun. Geen wateraansluiting. Vader en moeder zijn aanwezig, werken maar hebben het heel erg zwaar. Vader werkt in een visverwerkingsbedrijf en de moeder doet al 2 maanden thuiszorgwerk. Hiervoor was het elke dag hier en daar eten zoeken voor de kids, want de vader was er niet altijd. Sedert eind vorig jaar ergens is hij er weer en helpt hij mee. Ze slapen op de koude steen, sommigen op een heel plat oud matras. Heel erg zielig, ze hebben geen koelkast, gasfornuis, bankstel of wat, niets. We gaan naar mevrouw Gravenberg. Heeft. Want als een moeder haar zegje doet, komt het in de meeste gevallen goed. Een vrouw die is geboren in Suriname, is een kind van succes en ik neem haar afvallen. Ze ziet kritiek als suikergoed, herstelt alleen als herstellen moet. Ze is de O in onmisbaar, daarom wil ik meer dan eentje maar. Ik gedraag me uit respect. Wanna omdenk, oe-wabi Alasansa, oe-wabi Oe-manayabek Itja makti en dat mek Me pur mi pet gide Sana oe-ma Me les petjide Sana oe-ma Me waderide Sana oe-ma Sana oe-ma Me pur mi pet gide Sana oe-ma Me les petjide Do la shoot ten we sare do. If denge prober broka gado fu. Dado prober fu broko you too. Make the dan tak taka you baka. Na you face de no go man. O begi Jesus fu deng verstang. Taki gado na we face man. Tasha Adame is door 2 personen opgegeven. Even kijken, ze heeft 5 kinderen. Ze verdient het. Ze is alleenstaande moeder van 5 kinderen. De vader van de kinderen is gestorven. Ze heeft het heel zwaar. Haar oudste dochter van 16 heeft recentelijk ook een kindje gekregen. Mevrouw Tasha werkt dagelijks op 2 plaatsen om het hoofd boven water te houden. Ze woont in een bouwvallig huisje met haar kinderen en dat huis heeft geen stroom. Ze is een heel aardig en lief mens. Ze is opgegeven door 2 personen, dus we gaan nu naar haar toe. Mevrouw Lucille Maknak werd opgegeven. Ze is de zus van de dame die kort geleden vermoord is in een pension. Ze heeft de zorg over de kinderen van de dame Maknak. En ze heeft zelf ook 4 kinderen en de 3 van haar zusje blijven dus nu bij haar. Ze is alleenstaande moeder en daarom hebben we haar uitgekozen. Mibengabiwang mama, ya want tutru mama, mama you know the more.
Degene die mij verrassen heeft me echt een grote verrassing gegeven. En ik zeg God zegen voor die persoon. Ik had het echt niet verwacht. Kijk hoe ik transpireer, kijk hoe ik beef. Maar ik zeg dank u wel. God zegen. Mevrouw Muria Pinas is opgegeven. Ze is een patiënt. Ze doet vaker bulkdialyse en ze werkt niet. Ze heeft 6 kinderen. Ze krijgt af en toe steun van de familie en een maandelijkse tegemoetkoming van sociale zaken. Haar kinderen zijn minderjarig. Door de dialyse zijn de kinderen bij een tante ook op para opgevangen. Dit vanwege de hygiëne die vereist is voor het uitvoeren van de dialyse wissel. Men doet zo'n wissel 4 keer per dag, elke dag, en het duurt ongeveer een half uurtje. Ze woont samen met haar moeder bij een oom. Haar moeder werkt ook niet vanwege bepaalde omstandigheden en ook haar moeder helpt haar om de dialyse wissel te doen. De mevrouw in kwestie die lag op het moment dat we kwamen in het ziekenhuis. En we hebben besloten om het pakket bij de tante waar de kinderen dus zijn ondergebracht achter te laten. Mama. Voor een auto met jou. Trang aan die bensari toe. Die jou het akang aan mij. Sang jou onder bedankt Lucretia. Ik weet bijna niet meer wat ik moet zeggen, want ik ben zo geschrokken. Maar hartelijk dank en wij zijn je dankbaar, schat. Mevrouw Maureen Jubitana is opgegeven, te Witsanti. Er wordt gevraagd of er komt. Ze is belast met de zorg van 3 minderjarige kinderen en een pasgeboren baby. De dochter van mevrouw Jubitana is niet zo lang geleden overleden bij de bevalling. De zorg die ze geeft, moet ze doen met de AOV die ze krijgt. Naast de 4 kleine kinderen is er ook nog een kleindochter van 17 jaar, welke schoolgaande is. Ze hebben het heel erg moeilijk, omdat mevrouw Jubitana geen kraft en souvenirs meer kan verkopen, omdat ze op de kinderen moet letten. Wij hebben mevrouw Jubitana geselecteerd. We gaan naar haar toe. Mama no grey, ti dena yu dey, misa dena yu sey, ala dey, na mi nombru
Bedankt sa udo na nga ni. Diyos ko taki, minasab no tito. Diyos na misdo na nga den agram che hui na nga meisho fumi. Diyos na lasta meisho fumi. Diyos na eng tek abibi. Fort heeft Paulus Claudine opgegeven. En het verhaal hierachter is, ze is nog school gaan, ze werkt dus niet. Ze is ook niet de biologische moeder van de kinderen. Maar sinds de dood van haar ouders en oudste zus bij de aanrijding op de Afobakkaweg in december 2020, is zij degene die de zorg heeft over haar drie broertjes, zus en de drie kinderen van haar zus. Ze krijgt bijkans geen hulp van haar familie. Het zijn buurtbewoners die ondersteunen met voedselpakketten en wat zakgeld voor school, zodat ze niet afhaken. Ze heeft het enorm zwaar, niet alleen financieel, maar ook emotioneel. Omdat zij als kind niet de kans of ruimte heeft gekregen om de dood van haar ouders en zus te kunnen verwerken, daar zij als oudste in huis alle zorg op zich heeft. En vandaar dat zij dus is opgegeven. De wens van de opgever is, mijn wens is dat wij als samenleving bewuster worden van de kracht van een vrouw in het algemeen. Wasa frigo en miyesi, maar ook dat hoort erbij. En de moeder in het bijzonder en hun meer gaan waarderen. Soms ben je niet bewust van de spirituele kracht van een moeder. Totdat ze er niet meer is. Oh,
dat gezin. Op de zaterdag zijn we natuurlijk van start gegaan. Dat is officieel onze start altijd, toch? Op de zaterdag. En dat hebben we dus ook voor u vastgelegd. We laten u dat ook even zien. Nankumar werd opgegeven. Dat is een mevrouw die altijd hard heeft gewerkt. Ze woont met haar twee zonen, waarvan één een beperking heeft en de ander is geamputeerd door een aanrijding. Een paar jaren geleden heeft ze een beroerte gekregen en vanaf toen is ze aan één zijde verlamd. En nu zit ze dus de hele dag in een rolstoel. We gaan naar deze mevrouw. Deze pokoe is voor elke mama. En ik wil eigenlijk niet te veel zeggen. Ik zeg alleen... Dank u wel. Alsjeblieft. Mama Nasri Bikrosi, so we beleri fude. Alo de tabu dede, ma a de tabu she. You mama, mama, Latina you good. You papa. You mama, Latina you good. You papa na you good. U werkt ja, niet. Nee, werk niet. Wat ga jij doen? Nee, ik is pakketjes maar. Mijn dinam verloopt mijn hart met Jalibi. Ja, ook weer. Ja. Goed de tempels. Maar nee, sorry. Maar weer charing. I'm sorry. Mabo mama, was me de gime. Mabo mama, was me. Yvette Oliveira is opgegeven. Ze is een hardwerkende vrouw, werkt op drie plaatsen als interieurverzorgster. Het huis waar ze woont is zeer erbarmelijk. Ook bij regenweer loopt het binnenshuis onder water. Ze heeft nog 6 schoolgaande kids. En ondanks haar slechte situatie klaagt ze nooit. Ze hosselt om de dingen gedaan te krijgen als je een beroep op haar doet. En ondanks de situatie doen de kinderen ook hun best op school. Toen we hier aankwamen was ze niet thuis. Maar we hebben uiteindelijk met z'n allen besloten om het pakket hier toch voor de kinderen achter te laten. Want die waren er wel. Balkisun Boudouati is 48 jaar en heeft 4 kinderen. Ze leeft van sociale steun en ze is niet zo vitaal.
Ze wonen in armoede en ze zijn echt behoeftig. Ze hebben niet echt een inkomen. Wat ze aantrekken is meestal wat ze van anderen krijgen. We hebben besloten om haar een bezoekje te brengen. Dank jullie. Jullie moeten gezond zijn met je lichaam. En God zegen jullie. Iedereen. Met u. Kamerman. Met vervoer. Met alles. Dank u wel. In Jezus naam. Christine is een moeder van 5 kinderen. En ze wonen ook onder moeilijke omstandigheden. We hebben haar ook geselecteerd om in aanmerking te komen voor een moederdagpakket. Ga naar de toekomst. Mami pensa wangi uampu ema Nanga sosolo biwotu na makanda Mebeki ufute kidapu ema Nanga alalo biwotu na makanda Niwa nisori usofa memisiu Iwampo sufa ya lobi Singi wampo ku Mimo woont met 6 kinderen en een kleinkind van haar huis. Ze is een patiënt. Ze hebben het echt moeilijk. Ze hebben geen eten. De kinderen hebben ook pap en pampers nodig, maar dat kunnen ze zich niet altijd permitteren. Ze heeft last van sikkelcellen, waardoor ze niet kan werken. De kinderen huilen elke dag uit honger. De opgever heeft echt medelijden met ze. We hebben er geselecteerd om in aanmerking te komen voor een pakket. Ook de lunch op de zaterdag is verzorgd door Lin Juan. En we zijn helemaal verzot op die bami van Lin. Dus, dadelijk hoor, dadelijk. Dadelijk.
Yo no, hay que te quiere, este caso es primero. Mevrouw Yvonne Williams werd opgegeven. Ze is een moeder van 8 kinderen, alleenstaand. Het huis waarin ze wonen in slechte staat, geen water. Als het niet regent, hebben ze geen water. Ook de omgeving van het huis is in een slechte conditie. We hebben deze moeder geselecteerd en we gaan nu naar haar toe om haar een mooie moederdag te wensen. We gaan naar mevrouw Ines Banda. Zij is opgegeven omdat ze het. Even kijken hoor, ze heeft 6 kinderen. Ze hebben het niet echt goed. Ze maken wel moeite met het leven, maar het lukt niet zo goed. Dus we gaan naar mevrouw Banda. Mevrouw Shaida Gulab is 39 jaar, ze heeft 6 kinderen. Ze kan niet werken omdat ze diabetes en daar heel veel last van heeft. Haar man is een losse arbeider en is niet elke dag en heeft niet elke dag werk vanwege COVID. Ze koopt vaak een zak rijst en zout en bakt dat zodat de kinderen kunnen eten. We gaan nu naar mevrouw Shaida toe. Mama. En moeder van 3 kinderen. Voor deze moeder is het elke dag een struggle om te overleven. De jongens gaan op de fiets naar school, helemaal te Hanna's lust en wel zeer onregelmatig vanwege verschillende redenen. De zoon van 10 doet het nogal goed op school en de 2 anderen zeer slecht.
Ze doen allerlei karweitjes in de buurt om aan geld te komen of gaan erop uit om voedsel te zoeken. We gaan nu naar mevrouw Deborah Wolle. De problema bende, je bent een apu, let me say. You take, fuleri mi waka, ma tembe fato, je opo mi baka. Mi etagi utani, kuala sani, saidu. Misa, sorry. Momenteel thuis bij mevrouw Cicera Derby en deze mevrouw is moeder van 4 kinderen, waarvan 1 met een beperking. Vanwege haar kind met een beperking is ze niet in de gelegenheid om te werken en ze heeft ook nog eerder dit jaar haar moeder ten grave moeten brengen. En ze gaat nu door een hele moeilijke periode in haar leven en daarom zijn we mevrouw Derby een bezoekje komen brengen. Ik ben Shamili van de stichting Amorphi T en we zijn nu een fijne moederdag komen wensen. Iemand heeft u opgegeven voor een pakketje en u bent in aanmerking gekomen. Bent u verrast? Ja, hè? Ja. Helemaal, helemaal. Yes. Dus we hebben nu een pakketje voor u gebracht. Waar mogen we het voor u zetten? Degene die u heeft opgegeven is mevrouw Wijngaarde Renate. Kent u dat? Ja. Ja, hè? Ja. Ja, Renate. Het is Renate Wijngaarde, is mijn neef. Ja, Renate. Hartelijk bedankt. Ik schrok toen ik die mensen zag, ja. En ik stond, daarna stond ik ook achterin en ik dacht ook aan mijn moeder. Ik heb mijn moeder pas een maand, 2, ja, niet zo lang terug. Ja, ik ben Ik ben nog aan het verwerken natuurlijk. Ja. Hartelijk bedankt hoor. Graag gedaan. We zijn nu blij te maken met heel wat spullen. Ja, dank u wel, dank u wel. Dank u wel. Dank u wel. En ja, wat zou ik zeggen? Ja, en alle moeders. Zou ik ook een prettige moederdag toewensen. Jammer genoeg dat ik mijn moeder niet ertussen kan hebben bij deze. Het is mijn eerste keer dat ik zonder mijn moeder. Maar ja, Renate Wijngaarde, nicht van mij, hartelijk bedankt. Ik heb mij gedaan, hartelijk bedankt. We
zijn momenteel thuis bij mevrouw Thea Norton en deze mevrouw let op haar oude zieke moeder en kleinkinderen en kan niet gaan werken, waardoor ze het zeer moeilijk heeft om rond te komen elke maand. Het huis is zeer bouwvallig en kan met moeite erin wonen. Haar eigen kinderen hebben het zelf ook heel erg moeilijk en kunnen haar dus nauwelijks of helemaal niet ondersteunen. En dat is de reden waarom wij naar mevrouw Thea toe gaan. Mesukumeluku nepiangade na alase open mi kafeni wanye pi wanchenji be known to abichi the problem and no sweetie alibi na biwati. Let my head be like me, Chari. Nasari me, Sari. Me, Sari. Sari, me, Sari. Be firi koloku. Breti, brisiri. Mi pelo bi futansi. La fu wanga sili. No nasari me, Sari. We zijn momenteel thuis bij oma Irma en oma Dandi Irma. Zij heeft het heel zwaar gehad nadat haar dochter jaren terug overleed en 3 kinderen achter heeft gelaten waarvan zij nu dus de zorg heeft. Daarnaast heeft ze dus ook een kleindochter verloren die ook 9 maanden terug trouwens, die ook een tweeling achter heeft gelaten voordat. En oma Irma heeft het dus heel erg zwaar en vandaar dat we dus nu bij oma Irma thuis zijn. Let's go. Cyrus, laat hem lopen. Deze pokoe is voor elke mama. En ik wil eigenlijk niet te veel zeggen. Ik zeg alleen, dankjewel. Alsjeblieft. Mama, dat is ribikrosi. Zo mijn beleri voede. Hallo, de tabu dede. Maa, de tabu she. Je mama. Latina you good, you papa, na you madu, you mama. Latina you good, you papa. Mama, Latina you good, hey you papa.
mevrouw Latoya Morrison is 28 jaar. Ze heeft 2 kinderen. Ze is een moeder die het niet breed heeft. Ze heeft geen water. Ze baat thuis bij me, zegt de opgever. Ze maakt wel moeite zodat ze kan eten. Ze ziet slecht en leeft van die steun van sociale zaken. Ze heeft het echt nodig. Ze heeft 2 kinderen. Een jongen van 6 jaar en een meisje van 2 jaar. Geen man in huis en ze is een alleenstaande moeder. We gaan nu naar mevrouw Latoya. Mama no crei, ti denai u dei, mi sa denai u sei, ala dei, una mi ombro guan, da ci sa ta, mi sa ci u sa miari, e fa ma. Mama, que gado na me sei, me sentindo ali, a la de We gaan nu even naar een reclamebreak, maar loop niet weg, want na de reclamebreak dan zitten we dus de rest van het moederdagprogramma. First let me say to you, I can't wait to see you.